Nou ja, ik heb daarover nog geen ouders van kinderen bij mij gehad, hè, met concreet een klacht. Het punt wat u nu noemt, dat gaat over, hebben mensen effectief toegang tot die voorzieningen? En dan kun je wel zeggen, iedereen mag zich inschrijven en iedereen mag meedoen. Maar als het bedrag wat je moet betalen zo hoog is dat je het nooit zult kunnen, dan heb je dus eigenlijk geen toegang. Dus op papier staat dat je toegang krijgt en dat je mee mag doen, maar effectief nee. Nou, ik zou heel graag willen dat mensen ons die verhalen vertellen. Dus uw verhaal neem ik ook mee om te bespreken. Dit gaat ook over, niet alleen maar over de ouders en hun inkomen en geld, maar het gaat ook over de kinderen die recht hebben op zo'n opvang. En nogmaals, het is niet morgen geregeld, het is ingewikkeld, maar het moet wel gebeuren. En als ik mijn collega, die heel veel van het kinderrechtenverdrag weet, goed begrepen heb, en ik denk dat dat het geval is, dan zijn dit nou precies de dingen waar het om gaat. Als we kijken naar kinderen en de dingen die ze moeten kunnen, en hun toegang tot het onderwijs moet door de overheid worden gegarandeerd. En het moet gewoon mogelijk zijn om mee te kunnen doen. En ik weet ook uit gesprekken met mensen die bij de overheid werken, hè, met de gezaghebber, met de directeur, met iedereen, dat het lastig en moeilijk is. En dat het niet alleen maar een probleem zou moeten zijn van Bonaire. Het is een probleem van het Koninkrijk. Het is een probleem van Nederland. En we hebben ervoor gekozen om Bonaire en Saba en Stesia bij Nederland te laten horen. Dan horen er ook de goede oplossingen van het Nederland te worden aangedragen. En niet alleen maar van wij vinden dat het zo moet. Dat moet samen. En als je zegt het moet samen, dan zijn ze ook samen verantwoordelijk. Dus ik vind ook dat de verhalen die ik heb gehoord en de klachten die ik heb gekregen, dat ik niet alleen maar moet kijken van, hoe zit het met het OLB? Of hoe zit het met de RCN? Maar ook hoe zit het met de departementen en de ministers in Nederland? Want die zijn mee verantwoordelijk voor wat hier op dit moment gebeurt. En gelukkig heb ik ook ik was op een fantastisch mooie school vanmorgen, waar ik heel enthousiast werd en ik zag hele vrolijke kinderen. Maar als ik doorpraatte met de mensen die daar werken, kwam ik onder andere op dat na- en bijscholingsverhaal. Maar ze zeiden, ja, dat kon tot 2016 en nou kan het niet meer. En dat betekent eigenlijk dat de docenten op Bonaire nu stilstaan in hun ontwikkeling en daar hebben de kinderen last van. En dat is echt iets waarvan ik zeg, ja joh, dat kan toch gewoon niet. En het is mijn taak als ombudsman, hoe vervelend sommige overheden het ook vinden als ik het hardop zeg, om dat toch hardop te zeggen.